Wilma? Ik zal maar niet zeggen dat ik dat net voor op de brievenbus gelezen heb. Doen we net of van al de bekenden zien. Wat een leuk plekje. Ja, hè? Ja. Ja, wat een Barbie. Ja, en je zit hier lekker in het zonnetje. Ik zit nog even lekker aan het zonnetje, ja. Nou, we zogen vanaf de weg. Kent je het programma Onderweg toevallig? Ja? Oh, fijn. We zogen het Joop Wijnhovenplein. Ja. Op zich al opmerkelijk. Wijnhoven met een F. Ik ken alleen maar Wienhovens met een V. Ja, die zitten er zat in... hallo, ik ben Wilma dus. Ja, Hoi. ik zal het mysterie ontrafelen. Had ik vuur op de brievenbus gezien. Joop en Wilma. Ik dacht al, we hebben een helderziende bij ons. Nee. Ja, had ik wel een blauwe jurk aangehad. Oh ja. Maar vertel, het Joop Wijnhovenplein. PIW'er? Ja. Een PIW'er is een penitentiair inrichtingswerker. Oftewel een officiële term voor... Vrijwillig vastgezeten. Nou, eigenlijk wel, ja. Hij heeft heel veel in de gevangenis gelopen. Meer dan gezeten, denk ik. En in Stevensbeek. En toen ging hij, dan moet ik even het verhaal goed vertellen, want het is jammer dat hij er zelf niet is, want dan had hij het zelf kunnen vertellen. Hij ging daar weg en toen kwam er een nieuwe unit en daar was een binnenplaats, een luchtplaats. En toen zei ze van, nou, weet je Joop Wijnhoven, we geven jou dat plein jouw naam. Serieus? Ja, dat is gewoon leuk. Dus er zien twee van die beurtjes, één heen en één door? Nee, wacht, Oh. want daarna is de hele inrichting in Stevensbeek is gesloten. Oh. En toen zei een oud collega, Joop, we hebben dat bord nog hier liggen, kun jij er iets mee doen? We woonden toen in Genep en toen zei Joop, leuk, altijd leuk, dus dat had bij ons heel lang op een schapje gelegen. En toen gingen we verhuizen. En toen zeiden we, nou, weet je, we gaan hier tijdelijk wonen, we gaan hier dus een huis bouwen. En we maken er een beetje een kermis van. Dus we hebben dat bord ook maar opgehangen. Dat is eigenlijk het verhaal achter. Oké, je helpt wel een beetje van kermis. Nou ja, we moeten het leven natuurlijk zo leuk mogelijk maken. En daar hoort dit past hier wel een beetje bij, vinden wij. Is dat de creatieve Wilma, wat door aan de moor hangt? Nou, de creatieve ons eigenlijk. Dat zijn allemaal restanten en overblijfselen van vakantieperiodes. We zijn ooit begonnen met een gekko mee te nemen uit Australië. En toen vonden we het wel een leuk idee om van iedere plek waar we kwamen een gekko als souvenir mee te nemen. Dus zo zijn die eigenlijk gegroeid en die schelpen die hebben we dan geraapt. Die druivenstronken uit Frankrijk, ja zo is dat eigenlijk een beetje onze vakantie historie. Dit is wel leuk, dit is het Limburgse, als gewet hè, Limburgse wapen. Ja. Gemaakt door, de leeuw. Ja, gemaakt door Wim Klabbers. En Wim Klabbers, die woonde in dat witte huis daar. Grappig is misschien om te vertellen dat ik in het huis daarnaast ben opgegroeid. In dat huis? Ja, 45 jaar lang dus in Genep gewoond heb en nou weer een beetje back to the roots. En dit hebben we van mijn moeder gekregen toen wij gingen trouwen. En dat had Wim dus gemaakt. Wim was een kunstenaar, beeldend kunstenaar. En die had dit onder andere gemaakt. En tekende Wim altijd met KL? KL is Klabbers. Ja. Ja. Dus... Denk ik. Want ook die helm die ervoor staat, Ja, te gek! die is ook van Wim. Ja. Maar is dat, want ik hoor me avond vroegen net, van een afstand liep het metaal, Ja, maar dat is het niet. Jawel, Toch? Het is wel metaal. Jawel, het is wel metaal. Dus, want ik dacht al, we zitten in Milsbeek, dus Pottenbakkers. Ja, pottenbakkers, keramiek. wel de kunstenaars natuurlijk, maar het is... Toch? Ja, Wim die had een hele lange periode in zijn werkzame creatieve leven. Het thema helm, gehelmd, gehanteerd. Volgens mij, als dat bij hun in de tuin ook nog wordt, staan er ook een paar, ja. En weet je, er staat hier achter in het Achterbroek, is een straat hierachter, staat ook een beeld van Wim. Uit de gehelmde periode? Ja, het is volgens mij geen gehelmde, maar iets anders. Ik vind het te gek.
Maar dus, ja, wij vonden dat Het erg is, leuk. ja. Het is van alle kanten heeft het iets... Er zijn iets buitenaards ook bijna. ja. Het is voor ons heel dierbaar en we vinden het ook heel fijn dat hij nou een beetje terug is op de plek waar hij ontstaan is eigenlijk. Want omschreef die band dan eens, die je had Nou, met Wim was Wim? onze buurman natuurlijk. Ja, maar dan kan ze ook enorme ruzie hebben Ja. hè, met buren. Ja. Maar wat maakte die band dan bijzonder? Nou, die band, mijn vader en moeder woonden daar met hun 6 kinderen. Toen kwam Wim eigenhandig, had er een stuk grond gekocht. En die had eigenhandig eigenlijk het hele huis daar gebouwd. En dat duurde toen, denk ik ga heel ver terug in mijn herinnering, al best wel een poos. En in die tijd dat hij aan het bouwen was, ging mijn moeder er af en toe heen met een kan koffie. Of ze zei, kom even bij ons een boterham eten. Dus er was eigenlijk al een soort van band voordat hij daar kwam wonen. En Betty en Wim zijn altijd hele fijne buren voor ons geweest. Dus het was voor ons ook wel belangrijk toen we op een gegeven moment, toen Joop en ik gingen trouwen, zei als we ooit een keer geld hebben, dan kopen we een beeld van Wim en dan zetten we in de tuin. Nou, en dat is toen van een jaar of 20, toen hadden we geld genoeg, dachten we, om verantwoord dat beeld te kunnen kopen. Want het is natuurlijk toch, ook wel een uitgave. Maar we zijn er steeds heel erg blij mee. En wat een ruige plek heeft de helm gekregen tussen... Ja, dat is ons tijdelijke tuintje. Ja, maar... Het past hier wel natuurlijk. Ik vind het een beetje oneerbiedig als ze zegt tijdelijk tuintje, want het is Het is een lusthof, hè? Ja! Ja, geworden uiteindelijk. We hebben heel veel vlinders gehad in onze verbena's. En het is eigenlijk gegroeid vanuit, we moeten het een beetje gezellig maken. Het Joop er op een gegeven moment uit een zak met vogelvoer de zonnepitten geraapt en daar zomaar heen gegooid. En dat zijn dus die zonnebloemen geworden. En van die gewoon wat het is eigenlijk het had wel wat omdat het gewoon een rommelige plek is. En daarachter zien eigenlijk van die matjes met veldbloemenmengsel. Die hebben we eigenlijk een beetje op de Bonnefoy er neergelegd van wordt het wat dan. Nou, en we kwamen terug van vakantie, stond alles in bloei. En het is iedere dag weer een verrassing wat eruit komt eigenlijk. En die paarse rupsjes, wat zien dat nou? Wie had die... Ja, iemand zei vossenstaarten, maar dat zien het volgens mij niet. Ik weet niet wat het is, want het staat hier vol mee, hè? Oh, dus die heb je niet bewust geplant? Nee, die hebben zichzelf uitgezaaid hier, ja. Ja, dus... hoe ze precies, wie de officiële naam mag het zeggen. Ik ben er nog niet achter gekomen. Maar dit is dit is eigenlijk ook tijdelijke luchtplek? Ja, onze tijdelijke Joop Wijnhoven. Ja, maar je vult ook niet gevangenen in het kleine... Oh, absoluut niet. Alles zit erin en erop en eraan wat er eigenlijk in een huis moet zitten. Het is er niet een klein. Ik vind het enig. Ja. Wat gebeurt er nou mee als het huis klaar is? Dan gaan we een vergunning aanvragen om dat als bijgebouw te mogen laten staan. Dan wordt het onze schuur. De manscave, zullen we maar zeggen. Oh ja. Zo, ik weet het niet. Had je op dat nu, denk je? Een manscave? Nou ja, misschien tegen die tijd wel. Als we gebouwd hebben, dan zal er misschien het een en ander... dan heb ik misschien het ook wel heel hard nodig, ik weet het niet. Een woman's cave. Zoiets, ja. Of in ieder geval een escape... Escape room. Ja, zoiets misschien. Maar wanneer gaat je beginnen, Wilma? Dat is nog, we hopen zo snel mogelijk. We zijn nu in onderhandeling met een aannemer. De vergunning is er, de bouwvergunning. Oké. Ja. En er komt ook een klein huisje te staan ook. Levensloopbestendig, zo energie-neutraal mogelijk. En dan hopen we eigenlijk te kunnen blijven wonen totdat wij er niet meer zien. En is dit nog een perceel wat dan ook nog? Ja, het was te koop. Het is inmiddels verkocht. Oh. Dus we kregen ook buren die eigenlijk een beetje gelijkgezind zien. Dus dat vinden we wel heel erg leuk, ja. Die ook klein... Ook dus daar heb je al mee kennis gemaakt? Ja, daar hebben we kennis mee gemaakt. Dus het sterke vermoeden bestaat dat ook goede buren waren? Ja, dat waren goede buren. Daar ben ik van overtuigd. Daar heb je wel een eerste klik mee? Ja, dat was heel goed. Dit ziet er ook aardig dat nostalgisch uit. Ja, dat is het huis van... dus tegenover dat huis ben ik ook opgegroeid. Dat is het huis van de familie Kamps. En mevrouw Kamps die is er op het moment niet, maar die heeft een respectabele leeftijd van 87 jaar. Maar die kent zich dus ook al heel lang? Ja, die ken ik al heel lang. En dus dat was... daarom was het ook wel leuk, een gevoel van thuiskomen toen we hier...
die grond konden Dit kopen. is enorm, die plek. Hier liggen enorm veel herinneringen. Ja, nou, dus dierbare herinneringen van het dit. voelt ook heel goed. Het voelt heel goed. En mevrouw Kam is ook een hele lieve buurvrouw, dus daar genieten we ook iedere dag van eigenlijk. En we helpen elkaar als het nodig is en we overlopen elkaar niet. Maar wel een goed nabuurschap, zou ik maar zeggen. Noberschap, Ja, nabuurschap. Hey, en Joop, waar liggen Joop zijn roots? Die liggen in Plasmolen, niet heel ver weg. Oké. Dus. Ja. En eigenlijk liggen die roots van de Wijnhof met een F, die liggen op de Sint-Jansberg. De Sint-Jansberg is een natuurgebied hier als je richting Melsbeek, richting Groesbeek over de Eerste Heuvel gaat. Daar is Joop zijn vader opgegroeid. En waarschijnlijk is daar ooit een keer met het aangeven van de geboorte geroepen, moet het met een V of met een F? Ja, doe maar onder het genot van een borrel of zo. Denken wij dat toen die F ontstaan is. Dat zien van die klassiekers. Ja, denk ik wel. Ja. In de tijd dat kerstverse papa's nog echt met een stuk in de hakken gingen doen. En het is natuurlijk dat stukje dat ligt op een letterlijk een steenworp afstand van Duitsland. En ja, daar zit ook heel erg die Duitse tongslag zit er denk ik nog in. Maar wij onderscheiden, we moeten ook altijd zeggen met een F en we kregen ook altijd verkeerde post en we waren ook overal verkeerd ingeschreven en alleen de Belastingdienst die werd ons goed te vinden, die hebben het altijd met een F geschreven. Ja, dat is een geintje. Maar over het algemeen worden er veel fouten gemaakt, met mailtjes ook. Dus altijd echt zeggen van ik stuur eerst wel een mailtje, dan in de reply, want anders dan wordt het... gaat het fout. Hey, nou geven we tot slot, Wilma, nou geven we iedere aflevering van het programma geven we altijd een naam. Denk even mee, zou je lust of niet leuk zien? Als er geen gekke associaties oproept, vind ik het prima. Ja, het woord dienwoord. Nou, en dan is een lusthof voor de vlinders met name, vond ik. Voor een paar weken terug, nou zien ze er wat minder, zaten er echt heel veel van die prachtige vlinders op die verbena. En toen dacht ik, ja, het is voor de beesten een lusthof. Van mij mag het.